Waarom zou je je hele studie in Nijmegen blijven als je een deel van die tijd ook in het buitenland kunt studeren? Deze aflevering van Campus in Beeld staat geheel in het teken van studeren in het buitenland. I'll tell me ma when I'm going home, the boys won't leave the girls alone. They pulled my hair, they stole my comb, but that's all right till I go home. She's handsome, she is pretty, she's the belle of Belfast City. She is caught in a 1, 2, 3, please won't you tell me who is she? Nou, om te studeren aan een buitenlandse universiteit. Om daar achter te komen heb ik afgesproken met Martijn, hier bij de Queen's University in Belfast. Martijn, je woont nu al een maand in Belfast. Hoe bevalt het tot nu toe? Heel goed, leuk. We hebben introductie gehad, college gehad, de stad verkend. Wat was je eerste indruk van de stad? Misschien een beetje een grauwe stad, maar wel een bruisende stad. Een stad die wel leeft. Zou je ons de hotspots kunnen laten zien zometeen? Ik ben heel benieuwd naar. Ja, natuurlijk. Geeft het nou ook echt een extra dimensie om in zo'n mooie omgeving te studeren? Ja, vind ik wel. Ik heb hier geen college natuurlijk in dit gebouw, maar het is wel heel leuk om hier iedere dag langs te lopen en het gevoel te hebben dat je in een Harry Potter film beland bent. Figurant bij Harry Potter. Ja. Hier is de bieb. En wat misschien wel leuk is om te weten, dat de bieb is 24 uur per dag open tijdens de tentamenweken. Die hard studeren hier. Ja, zeker hardcore. Lopen jullie de botanische tuinen in, toch? Ja. Het groene hart van Belfast. Absoluut. The flower said I wish I was a tree. The tree said I wish I could be a different kind of tree. The cat wished that it was a bee. The turtle wished that. Martijn, wat vind jij nou het mooiste plekje hier in Belfast? Ik zou zeggen dat dit zeker een van de mooiste plekjes is in Belfast. Dit is toch wel uniek en ja, wel speciaal om hier rond te hangen iedere dag en te studeren. Dit is City Hall. We zijn in het centrum. En dit is denk ik toch wel een van de grootste trekpleisters van Belfast. Hoe vind jij het leven in Belfast om hier te wonen en te studeren? Ik vind eigenlijk hier wel een beetje als thuis. Ja. Dus ik zou haast zeggen dat het leven gaat hier gewoon gaat hier gewoon door. Ja. Wat mis je nou het allermeest uit Nederland? Ik zou zeggen dat ik mijn fiets het allermeeste mis. Je loopt hier alles? Ja, je loopt hier alles. Met dit prachtige uitzicht over Belfast sluiten wij hier de eerste dag af. Wat gaan we morgen doen? Naar de universiteit. Maar nu eerst terug naar Nijmegen. Zo lang. Wat ik van anderen heb gehoord, is het grootste verschil dat je hier voor je tentamens echt keihard moet blokken, omdat ze echt ieder klein detail wat ergens maar staat, dat willen ze weg van je weten. Een groot verschil is wel de omvang van de school.
En hoe je de school binnenkomt, daar is veel security. Ja, je moet door poortjes, mensen willen je idee zien voordat je naar binnen, voordat je naar binnen kan. Dus wat dat betreft is het wel heel anders. En, maar qua lessen is het vrij identiek eigenlijk. Het grootste verschil is wel je krijgt natuurlijk altijd veel gastlezingen, vooral in ons vakgebied in urban design. En hier krijgen we dus echt lezingen van van ontzettend goede architecten vanuit China en vanuit Kopenhagen. Maar we hebben ook les van iemand van een groot architectenbureau uit Nederland. En dus het is heel divers. Je krijgt van allerlei kanten van de wereld krijg je verschillende soorten lezingen hoe dat het eraan toe gaat in de stedenbouwkundige wereld en van vandaag, zeg maar. Volgens mij zijn de docenten, die staan op een wat hoger, die staan verder weg van de studenten in Nederland. Je kunt hier volgens mij wat minder makkelijk naar op een docent afstappen en dingen vragen. Zijn we afgereisd naar Utrecht, naar de University College. We gaan kijken of dit een goed alternatief is voor studeren in het buitenland. En wat zijn de voor- en nadelen van studeren in Amerikaanse stijl? My name is Omri Price. I'm from Israel. I'm 22 years old and I'm a student here at UCU. Can you tell us something about University College Utrecht? Well, the idea behind this college, it was started as a bit of a social experiment. As you can see, everyone lives on this campus. We have 710 students who are also members of our association. And they all live on this campus. They all study in the four buildings that you see around you. They all go to eat in dining hall. At least in theory, some of them cook for themselves and so on, but that's part of the idea. And then what we study here is liberal arts and sciences. Wat studeer je hier? Dat is altijd een lastige vraag, maar ik combineer hier vakken van sociale geografie en buitenlandse betrekkingen. Wat is het voordeel van het systeem hier op University College? Ik denk dat een voordeel is dat mensen niet gelijk hoeven te kiezen wat ze precies willen doen. Dus je krijgt nog de keuze om allerlei soorten vakken uit te proberen. Waarom University College en niet gewoon in het buitenland gaan studeren? Eerlijk gezegd, toen ik de overweging maakte om hier te gaan studeren, kwam het helemaal niet in me op om in het buitenland te gaan studeren. Ook al was ik juist heel erg benieuwd naar het buitenland en wilde ik misschien een master in het buitenland gaan doen of een uitwisseling doen. Ik heb ook een uitwisseling gedaan. En zijn er ook sterke nadelen aan? In Nederland is het vrij moeilijk om een goede masterprogramma te vinden dat er heel goed op aansluit. Omdat we juist zoveel verschillende dingen hebben gedaan, is het soms moeilijk te zeggen wat je precies hebt gedaan. En het grote nadeel? Het grote nadeel vind ik zelf vooral praktisch. Het feit dat je hier bijvoorbeeld iedere zomer weer moet verhuizen. Dat ik ook al woon ik in Utrecht, dat ik Utrecht niet, dat ik niet echt in Utrecht woon. Dat vind ik een beetje jammer. Some people find it a bit claustrophobic. We like to talk about the bubble, you know. People like this place is a bubble. We're like our own country. En wat vind je van het campusleven, het intern leven hier? Ik vind het ontzettend leuk. Ja, je woont samen, je eet samen, je doet allerlei activiteiten samen. We hebben heel veel verschillende committees die gewoon het sociale leven hier, zeg maar, beïnvloeden, maken. Qua feesten hebben we de bar sowieso, zijn er vaak feesten. Grote feesten zijn prom, aan het eind van het jaar de Amerikaanse prom. We'll be right back.
had niet verwacht dat ik zo weinig, nou ja, weinig is niet het goede woord, maar er is veel meer wat ik niet versta dan ik had verwacht. Echt, ik kwam hier de eerste dag en toen ging ik een kot zoeken, een kamer dus. En die kotbaas begon al over een gezamenlijke frigo en microgolf. En dat het thuis was inbegrepen in de kopprijs en zo. En ik had in het begin echt geen idee waar hij het over had. In mijn school komen er niet veel, maar er zijn een aantal studenten, nou toch wel redelijk wat, die met de dure auto's naar de universiteit komen. Dan heb ik het over Bentleys en BMW's en echte Maybach. Met de meest extreme auto's komen ze richting de universiteit en verderop iemand te bedelen voor zeg maar 2 cent wil je dan graag hebben van je ofzo. Dus wat dat betreft is het contrast heel groot. Je hebt natuurlijk wel dat je moet wennen aan een nieuwe stad en je moet wennen aan een ander soort humor van de Denen bijvoorbeeld. Maar verder is het best wel vergelijkbaar met Nederland. Iedereen is heel erg vriendelijk. Ik heb wel het idee dat ze iets rustiger zijn dan de Nederlanders, iets minder stressen. Dus ja. What went wrong? In Nederland gebeurt alles sneller. Je hoeft minder lang op dingen te wachten. En aan de andere kant zijn mensen in Nederland ook wel toch weer iets relaxter in gewoon hun houding naar andere mensen. Hier iedereen zeg maar duwt langs elkaar heen in de metro op straat. Dat is in Nederland toch wel iets minder. Stel nou, je bent helemaal klaar met Nederlandse mannen. Dan moet je maar op zoek gaan naar eentje uit het buitenland. En dat is precies wat Nicole heeft gedaan. Dus Nicole, hoe heb jij Robbie om? Ik heb hem eigenlijk uit mijn achtertuin geplukt. Want we hadden een huisfeestje en toen was hij daar ook. Hij is dan bevriend met een van mijn huisgenoten. En toen raakten we aan de praat, want het was wel gezellig. Dus. You thought the same way? Yeah, I guess so. It was a good party and I ended up speaking to Nicole for quite a long time, I think. So, worked out well. En wat hebben jullie gedaan op jullie eerste date? We hebben volgens mij Shrek gekeken, ja. Shrek? Ik zag er al een poster hangen van Shrek. Maar hij had de DVD, dus toen zijn we Shrek gaan kijken. Toen besloten jullie om dat vaker te doen? Ja, komt het eigenlijk wel op neer. Ja. Ja. So, Dutch girl, is it very different from an English girl? Not really. There's not more difference than you'd expect. You know, they're similar in some ways, but maybe slightly classier in Holland. En ben jij blij dat hij maar gewoon uit Engeland komt en niet uit Afrika of zo? Ja, sowieso. Ja, het is wel praktisch, want we spreken natuurlijk gewoon allebei wel dezelfde taal vrij goed. En er is ook niet zoveel verschil zeg maar, tussen Nederlanders en Engeland. Wat ik wel leuk vind is zijn humor, zeg maar. En volgens mij heeft hij heel erg typisch Britse humor. En dat mag ik wel, dus. Maar merk je dat het af en toe wel moeilijk is om dingen dan uit te drukken in het Engels? Ja, zeker wel. Ja, soms dan is het heel lastig om een verhaal echt goed te vertellen of zo. Of een grappige situatie of zo. Om dat echt helemaal zo goed uit te kunnen leggen in het Engels. En dat is dan af en toe wel frustrerend. Ik heb Nederlands geleerd van Dutch for Dummies. Een heel goed boekje. Heel interessant. De kat krabt de krullen van de trap. Pretty good, impressive. Als je dan wakker wordt, heb je wel eens dat je per ongeluk in het Nederlands begint te praten en dat hij er niks van snapt, omdat het jou... Nee. Ja. Ja? Oh. Meestal ben ik dan niet zo bewust, volgens mij. No, I try and understand it and then she realizes she was speaking Dutch and seems embarrassed. So, that Nicole is here, that makes you stay longer in Holland? Yeah, maybe. It's not sort of anything I've ever thought about, but I think if I'm happy here, I'll stay here, so I guess that kind of helps. I think Nicole wants to go back to England more than I do, but I think it will happen one day. Come, here, come, follow me.
jongens zijn hartstikke leuk. Dus ik ga binnen even kijken of er voor mij ook eentje te scoren valt. Come closer. Het weekend is weer voorbij. De colleges zijn begonnen en het is prachtig weer. Dit is dag 2 in Belfast. Martijn, waarom heb je eigenlijk voor gekozen om een semester in het buitenland te gaan studeren? Nou, vooral voor de ervaring, maar ook om mijn Engels te verbeteren. Om hier, hier te leven en om mezelf verstaanbaar te maken in het Engels en daarvan te leren. Het valt me hier toch ook wel op dat heel veel studenten trainingspak bijlopen, een beetje showvol allemaal. Hoe ervaar jij dat? Ja, de ballen van Carolus zul je hier niet vinden. De meisjes vooral inderdaad wat je zegt, ja, bimbo-stijl, dat zie je wel goed lopen. En ja, jongens inderdaad in trainingspakken, dus wel heel heel erg anders dan thuis, toch? Here comes the sun, here comes the sun, I say it's alright. Hoe zit het nu met het conflict in Belfast? Je hebt de protestanten aan de ene kant en de katholieken aan de andere kant. Katholieken die willen dat Noord-Ierland bij Ierland gaat horen. En dat dus op niet geheel geweldloze manier doen, door aanslagen te plegen hier. En de protestanten aan de andere kant die willen dat Noord-Ierland bij het Verenigd Koninkrijk gaat horen. En wat merk je nou van dat conflict nog in het dagelijks leven? Je merkt het vooral in West-Belfast dat de katholieken die gaan naar katholieke winkels en supermarkten en de protestanten die naar hun eigen winkels en gemeenschap gaan. Dus het leven is, het dagelijks leven is vooral best wel gescheiden. West-Belfast. En dit is de wijk waar de strijd tussen de protestanten en de katholieken en het hevigst heeft gewoed. En om mij heen zijn allerlei muurschilderen aangebracht om de mensen aan de strijd te herinneren. En Martijn, voel jij je eigenlijk al veilig hier in Belfast? Ik voel me heel veilig in het gedeelte waar de universiteit zich bevindt. Maar hier hoeven studenten gelukkig niet te komen, omdat het is hier gewoon heel schrijnend. Ja, dat kun je wel zien. Nou, met al die verschillende internationale studenten samen te wonen? Heel leuk, heel leuk. 'S Ochtends aan de ontbijttafel spreken we elkaars rare gewoonten door en hebben we rare Franse avonden, Amerikaanse avonden, et cetera. Doen we alles samen? Ja, we doen bijna alles samen. We zijn echt een familie wat dat betreft. Samen boodschappen doen, samen koken, samen eten, samen slapen, dat zei ik niet. Nog niet? Nee, nee, zeker niet. Je weet wat nog gaat komen. Martijn, hartstikke bedankt voor deze leuke dagen in Belfast. Hele fijne tijd nog gewenst. Dankjewel. En terug naar Nijmegen. We zijn vanavond bij de International Party in Café Pieken, waar internationaal studeren in Nijmegen zich vanavond verzamelt om een feestje te vieren. En wij gaan op onderzoek uit om te kijken welke nationaliteit dat het beste kan. Where are you from? Hungary. Hungary. And where are you from? Romania. Romania.
Do you enjoy it here? Yeah. And you? Yeah, here, Eric. How do you like the party so far? It's good. And I am from Oman. And how do you think the comparison between throwing a party in Holland and throwing a party in Oman? What's the difference? Of course, in Holland it's better. Why? You have a big number of women than men. You know what's funny? The funniest thing is like 3 years ago you had the same music, exactly the same music. There's the song, I Am Not Your Casanova. It's like on and on constantly. There's nothing changing. You have to do like some changes. I am not your Casanova. Me and Romeo have never been friends. Can't you see how much I really love you? Gonna see it to you time and time again. We are investigating which nationality can party the best. What do you think? Yeah, I think Hungarian. Why do you think Hungarians? Yeah, because Hungarian people are really nice and that's right. You should come to Hungary. Nee, ik is Bergen, Nederlands. Ik hou van jou. Ik hou van jou. Niet gauw. Jou. Jou. Ik hou van jou. Dankjewel, heel lief. Hij is een heel lieve jongen dit. I got 900 channels, but there's nothing